Goedemorgen, het is woensdag en het is selfcare day! Ik heb echt de hele dag aan selfcare staan. Ik heb besloten om het voor Beauty Gloss te filmen. Ik dacht eerst een kort stukje voor de vlog, maar toen dacht ik, ja, hoe heerlijk is dit voor een relaxed Beauty Gloss video? Dus ik denk, zei, ga je wel echt genieten? Ik zeg, jawel, jawel. Maar ik weet gewoon hoe leuk het is om zulke video's te kijken, dus ik ga wel opnemen. De hele dag, ik heb nagels staan, cupping op mijn gezicht, gewoon echt van alles. Selfcare. Helemaal zin. Ik kan me niet meer herinneren dat ik voor het laatst maar zo'n dagje heb gehad. Weet je wel, naar een spa of iets. Echt heel lang geleden. Gewoon, ja, weet je. Het is echt, ik ga heerlijk genieten. I love it. Even mijn boekje meenemen, mijn e-reader. En dan, zin in. De geur van de dag wordt deze. Selfcare day outfit. Tada. Ik ben er, selfcare day. Woep woep, ik hoop dat het goed gaat met de camera. Let's hope so. Oké, let's go. Jongens, ik kom net van mijn selfcare dag. Dit was zo heerlijk. Oh, pretty nails, mijn voeten, mijn handen, lijstjes, alles. Ik heb echt, het regent nu, dus ik wil even gaan fietsen. Maar, ach, ik heb zo genoten vandaag. Oh my god, ik heb zin om deze video te editen. Ik heb geloof ik bijna 4 uur aan materiaal. Dus, oh, we gaan het zien. Ik ben thuis en mijn liefste man is hier aan het werk. Voor ons kantoorpand bezig. En de lashes, de facial, het naast. Oh, ik ben zo blij. Ik ben zo relaxed. Wie zou nog een croissantje voor me meegenomen? Maar ik had ook croissantjes, dingetjes mee voor morgen. En gewoon brood always, everywhere. We love carbs. Klein licht op bed. Het is 8 uur. Ik ga de podcast editen. Die we gisteren opgenomen, die gaat vandaag live. Eigenlijk, ja, nu. Dus ik ga hem nu editen en online zetten. Jongens, ik heb zo'n heerlijke self-care day gehad. Maar ik heb ook iets beseft. Dat ga ik jullie nu laten zien. Oké. Ik heb toch die lashlift gehad. Ik had het laatst ook... verteld van ja, ik heb best wel hangende oogleden en hoe ouder ik word. Have a moment. Wacht, we gaan het even bij het licht doen. Let op. Ik weet niet of je dit ziet, maar de lashes houden bij een flap aan huid hoog. Dus zeg maar, oké, wacht. Is een dingetje. Kijk, ze zijn dus gelift, hè. Maar check de huid. Als je zo doet... Ik heb het al vaak gezegd, maar ik heb zoveel huid dat... Ik weet niet of jullie het wel of niet zien. In ieder geval, ik voel gewoon mijn huid hangen op mijn wimper. Dat is toch bizar. Dat is raar. Maar ja, in ieder geval heb ik heel erg genoten vandaag. Oh my god, ik heb weer die kleur van Amerika gedaan. Ik kon niet laten. Ik vind hem zo mooi. Put it in neutral van de OPI. Och, echt mijn go-to. Ja, nu zit ik natuurlijk te kijken als ik zo een stuk huid weg. Oh, ik heb veel berichten gehad van mensen trouwens met goede tips naar waar je dat kan doen. Ik, weet je het is, ik zou het niet nu doen. Maar op een dag, kijk even. Kijk zo naar de spiegel en denk je, damn, je bent echt oud geworden, man. Echt goed.
ben de jongste niet. Ik ben 37. Ik word dit jaar 38. Toch? Dus toch? Of ben ik al 38? Ho. 86. Ik weet gewoon niet meer. Ik ben geboren in 86. Dus dan ben ik in 2026 ben ik 40. 2026. Dus 2025. Ja, ik word 38 dit jaar. Lord. Nou ja, weet je, het is ook hoe je je voelt. Ik voel me niet oud of zo. Ik voel me niet meer 21. Dat heb ik heel lang nog gehad dat ik dacht van ik voel me 21, weet je. Nee, die fase moet ook voorbij. Ik denk dat het misschien sinds ik een kleine ben, voel je echt wel, zeg maar, echt, wauw, ik ben nu moeder, weet je, wel verantwoordelijk. Oh, ik ben niet meer extreem jonge studenten ik. Maar ik voel me niet per se dat ik denk, oh, ik ben 37, weet je wel. Het is meer 32, zoiets. Mijn 31, 32. Net 30. Ja, laten we daarbij houden. Hoe oud ben jij? Hoe oud voel je? Laat even weten. Goed, ik ga hem afsluiten. Welterusten, bedankt voor het kijken tot morgen.